Grote zorgen bij blinden over het schrappen van een buslijn. Ze kunnen anders niet veilig oversteken naar het revalidatiecentrum. Goedenavond en verder. Woede bij oud-voetbaltrainer Westerhof. Hij wordt beschuldigd van de verkoop van een WK-duel. Vandaag eist hij rectificatie voor de rechter. En hoe kun je dat nou zeggen, dat ik een wedstrijd verkocht heb? Ik ben een voetballiefhebber. Er gebeuren steeds meer dodelijke fietsongevallen, vooral onder 70-plussers. Buslijn 10 in Apeldoorn moet blijven. Dat vinden blinden en slechtzienden die afhankelijk zijn van de lijn. De bus die stopt vlak voor de deur van het revalidatiecentrum Visio het Loo. Maar met de nieuwe dienstregeling wordt de lijn geschrapt. Kirstie Steur uit Apeldoorn vreest deze drukke weg. Maar als lijn 10 vervalt, dan moet ze hem vaak oversteken. Ik merk sowieso al door dat drukke verkeer dat ik constant ook sta van waar komt het geluid vandaan en sta ik veilig. 4 keer in de week pakt Steur de bus naar Visio in Apeldoorn. Ze werkt daar en begeleidt mensen met een visuele beperking. Moeiteloos weet ze haar weg te vinden naar het busstation. Achter je, ja. Oh ja, toch. Dankjewel. Fijne dag. Steur vreest voor de toekomst als zij en anderen met een visuele beperking hier uit moeten stappen. Dat zit erin, ja, ja. En dan moeten we dus dit drukke kruispunt over. De tijd die je hebt om de weg over te steken, dat is vrij kort. Want volgens mij stond hij alweer op rood. Of hij stopte in ieder geval met tikken voordat ik over was. En dus heeft Steur maar één verzoek namens haar en al die anderen die de bus nu gebruiken. Nou, dat het toch wel belangrijk is dat de bus gewoon door de rustige wijk blijft rijden. Het is rustiger reizen, het is veilig. De bereikbaarheid is gewoon beter. Ja, of de lijn 10 ook daadwerkelijk wordt geschrapt, valt of staat met de keuze voor een nieuwe vervoerder, waar eind volgende maand meer over duidelijk wordt. De Arnhemse oud-bondscoach van Nigeria, Clemens Westerhof, is woedend. Hij wordt ervan beschuldigd dat hij in 1994 het WK-duel tegen Italië zou hebben verkocht voor $100.000. Hij pikt dat niet en spande daarom een kort geding aan. De nu 80-jarige Clemens Westerhof meldt zich met zijn vrouw bij de rechtbank in Arnhem. Het gaat allemaal om deze wedstrijd. Nigeria lijkt in de 8e finales van het WK te stunten tegen Italië, maar verliest in de verlenging met 2-1. Mabadjo scoort! De beschuldigingen komen van de toenmalige assistent van Westerhof, Jo Bonfrère. Die is ook bij de rechtszaak aanwezig, maar wil niets zeggen. Westerhof wel. Hoe kun je dat nou zeggen, dat ik een wedstrijd verkocht heb? Ik ben een voetballiefhebber. Ik ben geen makelaar of geen handelaar. Ik zou graag willen weten waar hij dat vandaan haalt. Wat voor bewijsmateriaal wat hij heeft. De relatie tussen de beide trainers is al jaren slecht. Die is naar de kloten. Dus helemaal naar de knop. Ik heb ook geen waardering meer voor hem. Geen respect meer voor hem. Westerhof denkt dat het te maken heeft met jaloezie. Dat heeft hem altijd pijn gedaan dat hij assistent was en nummer 2 was en niet de grote baas. Ik was de baas. Allebei. Over 2 weken doet de rechter uitspraak en de Arnhemmer weet wel wat hij dan wil horen. Hij ziet een rectificatie. Hij zal zijn excuus aan moeten bieden in de media Nigeria. En dan maakt hij, dan kan hij mijn naam weer een beetje oplappen, maar dat heeft wel een knauw gekregen, mijn naam. Het aantal 70-plussers dat om het leven komt bij een fietsongeluk is de afgelopen 20 jaar flink toegenomen. Dat blijkt uit cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek. De stijging komt doordat Nederland steeds meer ouderen telt, maar ook omdat veel van hen op pad gaan met de e-bike. De 72-jarige Otto Jansen zweert bij zijn elektrische fiets. Inmiddels rijdt hij al op zijn 6e e-bike. Jansen heeft namelijk geen rijbewijs. Het enige voermiddel wat wij hebben, dat is de fiets. En we willen graag op een goede fiets rijden. Dus om de 2 jaar zeggen we ruilen hem in en we kopen een nieuwe. En gelukkig heeft de Tielenaar al heel wat veilige kilometers achter de rug. We hebben bijna 20 jaar in Limburg gefietst.
En de laatste jaren zijn we in de Achterhoek aan het fietsen. Omdat ik ben boven de 70, dus we worden een dagje ouder. Ja, je moet een beetje reactievermogen hebben. Dat is, we fietsen zo 7.000, 8.000 kilometer per jaar. Toch neemt het aantal ernstige fietsongevallen toe. Van alle dodelijke slachtoffers was vorig jaar meer dan de helft 70 jaar of ouder. Ook vanwege de e-bike, zo blijkt uit cijfers van Centraal Bureau voor de Statistiek. Je hebt het systeem wat de mensen gebruiken. Hè, dus de fiets bestaat al 20 jaar en voorheen zat de motor in het voorwiel of in het achterwiel. Waardoor de fiets toch wat instabieler is op het moment dat je gaat optrekken of wat harder gaat fietsen. Mensen, de conditie gaat achteruit en daardoor gaat de ondersteuning vaak wat harder. Waardoor ze vaak wat harder door de omgeving fietsen. En in combinatie met wat ouder worden en dus wat minder snel een reactievermogen hebben, ja, kan het zorgen voor wat meer problemen. Ik denk inderdaad dat het aan de mensen ligt, dat het reactievermogen van oudere mensen minder wordt. En dat ze daar geen rekening mee houden. Je moet er wel rekening mee houden met je reactievermogen. En je snelheid, ja, je moet hem een beetje aanpassen in sommige gevallen. Liefhebbers van de Deux Chevaux die kwamen vandaag bij elkaar in Buren. En anders dan een tocht naar Frankrijk was het ook op de camping genieten. Een 63-jarige man uit Beneden-Leeuwen moet 6 jaar de cel in voor het misbruiken van 5 minderjarigen. Hij misbruikte zijn geadopteerde zoon, vriendjes van zijn zoon en een ander familielid. De man maakte zich volgens de rechtbank in Arnhem schuldig aan langdurig en ernstig seksueel misbruik van zijn zoon. De andere slachtoffers misbruikte hij tijdens logeerpartijtjes. De man had ook kinderporno in zijn bezit. Op de Korenmarkt in Arnhem heeft vanochtend vroeg brand gewoed. Meerdere appartementen en horecazaken moesten worden ontruimd. De brand in het uitgaansgebied werd rond 6:30 vanmorgen ontdekt. Meerdere appartementen en horecazaken stonden vol rook en moesten worden ontruimd. De brandweer had grote moeite met het vinden van de brandhaard vanwege de enorme rook. Uiteindelijk bleek het de meterkast te zijn aan de Lutherse straat in dat café waar het is misgegaan. Het milieuparkje op het Burgemeester Keizerplein in Doesburg is omgetoverd tot een kunstwerk. De beroemde plaatselijke kunstenaar Rosalie de Graaf heeft met een ontwerp van kooikarpers de afvalcontainers verfraaid. De Graaf vergaaide internationale bekendheid met een muurschildering van de zoenende presidenten Trump en Poetin, maar draait haar hand ook niet om voor kunst op de afvalcontainers. En het heeft ook een functie, want het idee is dat met het mooier maken van de omgeving er ook minder afval wordt gedumpt. Het is wel een leuk project inderdaad. Ik hoop dat ik hierdoor meer opdrachten krijg en ook andere gemeentes kan benaderen. Want wie weet, als het werkt, dan is het wel een leuke oplossing om de buurt te vervrijen en afvaldumping tegen te gaan. Dus ik ben voor. Het is oppassen geblazen voor voetbalclub De Treffers uit Groesbeek vanavond tijdens de oefenwedstrijd. Want de voetbalclub heeft een waarschuwing gekregen van de veiligheidsregio. Tijdens de oefenwedstrijd vorige week dinsdag tegen de Graafschap zijn coronaregels overtreden. Bij een nieuwe overtreding van de regels riskeert de voetbalclub een forse boete of zelfs sluiting van het sportpark. Het gaat dus fout bij de oefenwedstrijd vorige week dinsdag. Te veel mensen, te dicht op elkaar. Vooral rondom het terras en de kantine, zo constateert een controleur van de veiligheidsregio. We wisten niet dat er een waarnemer was die daar expliciet op zou letten. Volgens de voorzitter is het moeilijk om supporters in hun enthousiasme te remmen. Zeker wanneer de kantine open is. Mensen hebben een biertje gedronken en dan zoeken ze elkaar toch op. Dus die mensen die waren vol enthousiasme allemaal gekomen om hier te genieten van die wedstrijd. Ja, weet je, dan is het natuurlijk lastig om je aan die, in dat enthousiasme wat je dan hebt, om je aan de regels te houden. Bij de oefenwedstrijd die dinsdag is maar 1/5 van de zittribune beschikbaar. Ook mogen supporters van de bezoekende club niet naar binnen. Toch gaat het fout dus. Dat hebben we met z'n allen in feite verkeerd gedaan. Bij een nieuwe overtreding loopt de voetbalclub kans op een fikse boete of sluiting van het sportpark. Daarom neemt de Groesbeekse club extra maatregelen, zoals een gescheiden in- en uitgang. Er komt een looproute. Vanaf de ingang van het sportpark kunnen mensen maar één kant op lopen. Er komen 8 stewards te staan met herkenbare hesjes. Het terras gaat dicht en het clubhuis gaat dicht. Dus ook de kantine? Ook de kantine gaat dicht. Het is misschien balen, maar we hebben te maken met de maatregelen die gesteld zijn van de regering. En daar willen we ons aan houden natuurlijk. Vanavond is de proef op de som met de oefenwedstrijd tegen Top Os. Hij staat alweer jaren leeg, de nieuwe praktijkschool voor installatietechniek in Tiel. Het gebouw moet nu een Smart Technology Experience Center worden.
De hoop is dat de leerlingen daarmee ook massaal terugkeren. Dit pand is ter promotie van de techniek neergezet. Dus de techniek is zichtbaar overal waar je om je heen kijkt. Je ziet de kabels, je ziet de leidingen, je ziet de warmteinstallatie. Ja, het is een en al duurzaamheid wat je hier ziet. Maar met de opening van de school in 2012 brak ook de bouwcrisis uit. En de leerlingen bleven weg. Dus we hebben hier 2 à 3 jaar heel leuk les gegeven. Maar de leerlingaantallen waren dusdanig laag geworden. Dat het niet meer rendabel was om hier het gebouw open te houden. Verschillende organisaties willen nu een centrum voor duurzaamheid beginnen in het gebouw. En daar komt ook het techniekonderwijs weer in. Wat we anders gaan doen dan in de vorige keer, is dat we hier een hele duidelijke koppeling maken tussen theorie en praktijk. Dus de leerlingen gaan zoveel mogelijk in de praktijk aan de slag. En krijgen just in time de theorie aangeboden in een lokaal zoals dit. En daarmee moeten de mensen opgeleid worden die de regio, maar zeker ook zichzelf, van een duurzame toekomst gaan voorzien. Dus je ziet wat er vanuit de branche de vraag is naar technisch personeel, ook in de toekomst. En zeker ook met het oog op de energietransitie de komende 30 jaar. Dan denk ik dat je een heel mooi vak kunt hebben. Ja, daar zou ik leerlingen vooral toe oproepen. Van, ga eens kijken wat je allemaal kunt met techniek. Gisteren was het 30 jaar geleden dat de laatste De Chevaux van de band rolde. De auto met de bijnaam Lelijke Eend is nog altijd populair. En ter ere van deze laatste productie van de auto wilde een clubje gepassioneerde liefhebbers naar Frankrijk. Helaas hield de corona dat tegen, maar als alternatief verzamelden ze zich in Buren om daar elkaars auto's alsnog te bewonderen. Wat typisch hè, met die eentjes, zodra er een motorkap open gaat? Dan moeten we erbij zijn. Altijd even kijken of dat er misschien iets niet goed zit. Dat is altijd leuk. Of kijken hoe daar iemand anders weer iets heeft gemaakt. Net als hier zitten schroefjes in voor het luchtfilter dicht te houden. Dus ja, dat is toch weer iets apart. Die auto is ouder dan dat jij bent volgens mij. Ik denk het wel. Ik durf niet precies te zeggen uit welk jaar die komt. En toch ook een beetje besmet met dat virus, wat is dat? Ja, sinds kort. Ja. Ik weet niet, vandaag voor het eerst zelf gereden een klein stukje, maar het is vooral het meerijden. Het is gewoon heel ontspannen en heel leuk. Ja. Wat is er zo mooi aan zo'n eend? Alles is er mooi aan. Het is nostalgie, maar het is creatief. Als je gaat rondrijden, maakt niet uit waar je bent en welk land. Mensen brengen je aan het lachen en dat is het mooiste wat er is. Nou, het klinkt in ieder geval leuk. Dan nog het weer. Het was prachtig weer vandaag en daar horen natuurlijk ook mooie luchten bij. Vanavond en vannacht is het wisselend bewolkt. De wind zwakt wat af en het koelt af naar zo'n 12 of 13 graden. Morgen wisselen zon en stapelwolken elkaar af. Blijft overal in Gelderland droog. De westenwind trekt gedurende de dag weer wat aan en het wordt zo'n kracht 4. Het wordt 20 tot 21 graden. Dan de vooruitzichten. Donderdag is het zonnig en met 25 graden zomers warm. Vrijdag wordt het zo'n 30 graden en tropisch. Zaterdag is het ook nog warm. Zondag voelt een verdere afkoeling en valt ook een enkele bui. Dat is over het Gelders nieuws. Meer nieuws kunt u vinden op onze app en op onze site. De beelden van 2 leeuwenwelpjes die in Burger Zoo voor de ogen van het publiek geboren zijn. En ze zijn voorlopig niet meer te zien. Mooie avond verder.